Stichting Gin Romte van Wienhandel wil een referendum over de komst van wienmoen in Friesland. Het is een reactie op het besluit van deputaire steden om wienmoen te plaatsen in de IJsselmar. Nevens de stichting hebben mensen geen idee wat er op haar aankomt. Het is dermate ingrijpend. Het is echt dermate principieel. Mag het nou bij alle geweld? Waar bepaalt dat eigenlijk? En het is echt dermate emotioneel. Dat het bij uitstek is, een middel is om dat nou eens een keer uit de kast te houden en te broeken. Op de ledenbijeenkomsten van de FNP justiens waren de wienmoen ik voor een soort kritiek en vragen. De FNP-fractie van Zuidwest-Friesland is spoor op de plannen tjen. Maar de herstellende woorden beziek je deputaire Johannes Kramer en voorzitter Annetje Toering van de FNP om de leden bij te praten over de stand van zaken. De race is nog net diermeester. Het is nog net beslikken. Let dus nou over links een meerderheidsziekje. Nou, er ben gevaren genoeg. Wij zullen van de week, misschien is het goed om dat nou te zeggen, we zullen van de week maar Zuidwest praten, met de wethouder en de fractie. En wij zullen van de week met Wienpark Friesland, dus over de IJsselmar praten. En wij praten van de week over de Oosterdik met Jeroen Kok. En daar heb ik heel goede contacten mee, om dat zo vol mogelijk ik vast te houden. Let dus de kracht even houden en let dus alsjeblieft net tegen elkaar uitspelen in Friesland. Heel december praten de FNP-leden over het stedenvaststel van wienmoen in de IJsselmar.